Nou, Willem van Hooijdonk. Een Hooijdonk met 2 O's en een ei met puntjes. Dirk Otto Nico Karel, woordvoerder van de politie Zeeland-West-Brabant. Vanmorgen rond 9:05 kregen we via Driebergen een alarmmelding binnen. Iemand gaf telefonisch door via 112 dat hij iemand had neergeschoten hier in IJsendijk. Nou, dat was natuurlijk direct aanleiding om ambulances, traumaheli en politie te waarschuwen. Toen de eerste agenten hier aankwamen, zagen ze inderdaad een man lopen met een vuurwapen in zijn handen. Die man heeft dat ook direct op de grond gelegd, was ook geen probleem. Die verdachte is aangehouden, dat is een 50-jarige man uit Dordrecht. Agenten hebben ook een dodelijk slachtoffer aangetroffen. En dat is de reden om nu verder hier op te schalen en daarom is ook de technische recherche ter plaatse. Kun je me vertellen over de verdachte zelf? Nou, het gaat om een 50-jarige man uit Dordrecht. De identiteit van het slachtoffer die staat op dit moment nog niet vast. We hebben daar wel een vermoeden van wie het mogelijk zou kunnen zijn, maar we willen dat eerst zeker weten. Er zal ook een juridische confrontatie moeten plaatsvinden en natuurlijk moet eerst de familie ook in kennis gesteld worden. En we zullen natuurlijk ook uitgebreid onderzoeken wat de eventuele relatie is tussen de verdachte en het slachtoffer, want dat is ook op dit moment nog niet bekend. In ieder geval is het wel zo dat de technische recherche hier met 4 regisseurs ter plaatse onderzoek aan het instellen is. Tactische regisseurs kijken hier ook verder in de buurt. Ja, en helaas voor de tankshophouder hier is het ook noodzakelijk om de weg afgesloten te houden voor het onderzoek. Hoe lang duurt het onderzoek nog? Ja, precies weet ik dat niet, maar ik denk dat het nog enkele uren kan duren.